In deze les wordt behandeld hoe de centrale bank de staat en bankier helpt ten koste van het volk. We gaan zien hoe de centrale bank meer geldcreatie mogelijk maakt, hoe de centrale bank rentes beïnvloedt en waarom de staat meer geld kan lenen door de centrale bank en hoe private banken hiervan profiteren. Om te starten bij punt 1. Een minimumreserveverplichting werd ingesteld. We hebben in les 11 gezien dat in een banksysteem waar fractioneel bankieren is toegestaan, dat het voor bankiers heel lastig is om veel geld te maken uit het niets. Door het feit dat als een bank meer geld naar vermogen creëert dan andere banken, dat hij dan zijn reserves verliest. Maar door dit beleidspunt zorgde de centrale bank ervoor dat alle banken evenveel geld creëerden naar vermogen. Met het gevolg dat banken geen reserves meer aan elkaar verloren. Hierdoor konden banken makkelijker geld manipuleren. In deze grafiek kan je dit observeren. Zo zie je dat in Nederland de leverage ratio in 1900 zo'n 35% was. En deze ratio kon omlaag gaan naar een niveau van rond de 5% vandaag de dag. Dus als een bank 100 euro aan kapitaal heeft, mogen ze 95 euro uitlenen. We komen nu bij punt 2. Goudreserves overplaatsen naar de centrale bank. Je kon net bij punt 1 observeren dat banken een minimaal hoeveelheid kapitaal moesten hebben in valuta's, zoals bijvoorbeeld in dollars. Maar dit was revolutionair, want daarvoor waren de reserves van commerciële banken altijd in goud. Maar door de centrale bank was goud niet meer belangrijk voor de commerciële banken. En zo ging al het goud naar de centrale bank. Hoe dit de bankier hielp, ging als volgt. In de tijd, toen centrale banken werden opgericht, gebruikten mensen goud nog als onderliggende waarde van geld. Mensen waren in die tijd vaak nerveus over het feit dat hun echte goud bij de commerciële bank lag die deed aan fractioneel bankieren. Maar nu lag het goud bij de oppermachtige centrale bank. Dit gaf mensen het gevoel van veiligheid, omdat men de centrale bank zag als de bank van de staat die nooit failliet kon gaan. Vroeger kon je dan het papieren geld van de centrale bank inwisselen voor edelmetaal. Neem dit guldenbiljet uit 1852 als voorbeeld. Zo staat er op dit biljet: muntbiljet, elke dag verwisselbaar in zilver bij de Nederlandse bank als agent van Rijksschatkist. Maar dit gevoel van veiligheid was achteraf nergens op gebaseerd. Zo hebben de centraal bankiers uiteindelijk het goud afgepakt van het volk. Maar die uitleg krijg je de volgende les. We komen nu bij punt 3. Extra geldcreatie door middel van rentebeleid. Een logische gedachte na de afgelopen lessen zou zijn dat op een gegeven moment de kunstmatige geldcreatie door het fractioneel bankierenproces moet stoppen. Zoals we in les 11 al konden zien, is er een limiet aan kunstmatige geldcreatie. Zo kan het banksysteem bijvoorbeeld van 100.000 niet meer maken dan 1 miljoen. Maar wat we nu gaan zien is hoe de centrale bank nog meer krediet in het systeem kan pompen. We hebben allemaal wel eens op het nieuws gehoord dat de ECB de rente heeft gewijzigd of dat de Fed de rente verlaagt. Bijna niemand begrijpt eigenlijk wat deze rente inhoudt, terwijl deze rente de allerbelangrijkste prijs is van de economie. Want alles is geprijsd in geld. Dus de prijs van geld, oftewel de rente, heeft invloed op alle andere prijzen. We beginnen bij de Federal Reserve. Hun belangrijkste rente is de Federal Funds Target Rate. Om deze rente te bevatten, observeer het volgende verhaal. Stel dat Amerikaanse banken elkaar 5% rente vragen voor een lening. Dan is de Amerikaanse interbankaire rente 5%. De Fed kan van mening zijn dat deze marktrente te hoog is. Dan kunnen ze ervoor kiezen om de Federal Funds Target Rate op 3% te zetten. Dit betekent niet dat de banken van zo net elkaar 3% rekenen. Nee, wat deze 3% betekent is dat de Fed zogenoemde openmarkttransacties gaat uitvoeren, tot de interbankaire rente gelijk staat aan de Federal Funds
target rate. Wat deze open markttransacties beduiden, is dat de Fed iets gaat kopen op de financiële markt. Dat kan van alles zijn, maar meestal koopt de Fed staatsobligaties. Een obligatie is niks anders dan een verhandelbaar schuldpapier. Dus stel de Amerikaanse staat $1 miljoen wilt lenen voor 10 jaar. Dan kan het een staatsobligatie aanbieden op de markt. De Fed kan ervoor kiezen om deze staatsobligatie te kopen. Maar daarvoor heeft de Fed wel $1 miljoen voor nodig. Hoe de Fed aan die $1 miljoen kan komen, is net magie. Ze kunnen het gewoon maken uit het niets. Zo kunnen ze het geld printen of een paar cijfers in de computer invoeren. Hiermee kunnen ze die staatsobligatie kopen van de staat. Zo zie je hoe de staat profiteert van de centrale bank. Ze kunnen geld lenen wat gecreëerd wordt uit het niets. Maar afgelopen les had ik aangegeven dat de centrale bank een partnerschap is tussen de bankier en staat. Hoe verdient de bankier hier geld aan? Dat gaat als volgt. Als de Amerikaanse staat geld leent, betekent dit automatisch dat ze het geld willen uitgeven. Stel dat de Amerikaanse staat dat geld wilt gebruiken voor een nieuwe auto voor de president. Dan geeft ze dat geld aan het luxe Amerikaanse autobedrijf Cadillac. Dan heeft Cadillac het gecreëerde geld van de Fed. Cadillac bewaart die $1 miljoen natuurlijk niet op de fabriek. Nee, ze storten natuurlijk deze Amerikaanse dollars op een Amerikaanse bankrekening. Dus door de staat die in de schulden gaat en de Fed die het geld print om die schuld te financieren, heeft het Amerikaanse banksysteem opeens $1 miljoen extra aan deposito's. En dat betekent dat Amerikaanse banken een hoger aanbod hebben aan geld. En dat betekent dat ze minder rente gaan rekenen. En zo kan de interbankaire rente dalen van 5% naar bijvoorbeeld 4%. Als de Fed targetrente 3% is, zal de Fed openmarkttransacties uitvoeren tot banken elkaar 3% rekenen. Zo zie je hoe de Fed de rente omlaag kan drukken door geld te creëren uit het niets. Zo zie je in deze grafiek precies wat ik hiermee bedoel. Zo zie je in de blauwe lijn de Fed-rente vanaf 1970. Je ziet in een groen gestreepte lijn hoe de staatsleningrente nagenoeg gelijk loopt met de Fed-rente. En in de geel gestippelde lijn zie je hoe de interbankaire rente ook vrijwel gelijk loopt met de Fed-rente. Maar je ziet in deze grafiek ook dat de Fed de rente doet stijgen. Hoe de Fed dat bewerkstelligt is door een deel van hun bezittingen te verkopen op de markt. Zo kan de Fed ervoor kiezen om een staatsobligatie van $1 miljoen te verkopen. Voor dit soort schuldpapieren is er altijd een koper. En die koper geeft dan 1 miljoen aan de Fed. Als de Fed ervoor kiest om niks te doen met die ontvangen dollars, dan wordt er letterlijk geld uit de economie gezogen. Dit zorgt voor een kleiner aanbod aan geld en dat betekent weer een hogere rente. We komen nu bij de eurozone. Het geldcreatiesysteem van de Europese Centrale Bank werkt anders als bij de Fed, maar het komt op hetzelfde neer. De ECB heeft de zogenoemde herfinancieringsrente. De ECB kijkt net als de Fed naar wat banken elkaar rekenen. Stel dat eurobanken elkaar 2% rente vragen voor een lening. Dan is de euro-interbankaire rente 2%. Als de ECB deze marktrente te hoog vindt, dan kunnen ze ervoor kiezen om de herfinancieringsrente te verlagen naar 1%. En dit zal de marktrente in de eurozone ook omlaag duwen. Dit gaat iets anders dan in de VS, maar het komt op hetzelfde neer. Stel dat de Franse staat 100 miljoen euro nodig heeft voor een termijn van 10 jaar. Dan kunnen ze een staatsobligatie maken en verkopen. Eurozonebanken kunnen die schuld financieren door Franse staatsobligaties te kopen. Onder dit geldsysteem kunnen de eurozonebanken 100 miljoen euro lenen van de ECB. Waar de ECB deze 100 miljoen vandaan haalt, is net als bij de Fed magie. Ze kunnen het gewoon maken uit het niets. Maar de banken krijgen dit geld niet zomaar van de ECB. Nee, de ECB vraagt een onderpand voor zo'n lening. En als onderpand wil de ECB staatsobligaties van eurolanden. Zo zie je hoe overheden hiervan profiteren. Maar nu dat ze zo'n staatsobligatie aan de ECB hebben gegeven, kunnen ze dat geld lenen voor een bepaalde tijd tegen de herfinancieringsrente.
Zoals je net zag, was dit 1%. Dat betekent dat Europese banken na een afgesproken termijn 101 miljoen euro moeten terugbetalen. Zo is die 1 miljoen de 1% rente die de ECB rekent. Dan kan jij denken, ja, Europese banken lenen de Franse staat 100 miljoen en krijgen ook maar 100 miljoen terug van de ECB. Hoe verdienen de banken aan deze constructie? Dat komt door het feit dat de Franse staat dat geleende geld uitgeeft. Zo hebben ze geld nodig voor bijvoorbeeld een presidentieel vliegtuig. Dat geld geeft ze dan aan de Europese vliegtuigbouwer Airbus. Nu heeft de Franse staat dat vliegtuig en Airbus heeft die 100 miljoen euro. Airbus bewaart dat geld natuurlijk niet op kantoor. Nee, ze storten die euro's op een Europese bankrekening. Zo zie je maar. Door het geldcreatiesysteem van de ECB hebben de banken nu 100 miljoen euro extra. Als je les 9 nog kan herinneren, weet je dat banken door middel van het fractioneel bankierenproces van dit geld nog meer geld kunnen creëren. Een Europese bank hoeft ongeveer 5% reserves aan te houden. Dat betekent dat door de 100 miljoen geldcreatie van de ECB banken rond de 2 miljard euro kunnen creëren uit het niets. Als je dit principe begrijpt, snap je dat de bankier wilt dat de staat in de schuld gaat. Daarom maakt het voor de bankiers niks uit dat de Franse staat al 42 jaar in jaar uit meer geld uitgeeft dan dat er binnenkomt. Want met hulp van de centrale bank kunnen bankiers deze schuld verzilveren. En net als in de VS zie je hoe de centrale bankrente in Nederland ook invloed heeft op de rentes die wij betalen. In de oranje lijn zie je de DNB-rente tot 1999 en vanaf 1999 van de ECB. Je ziet in de groene lijn hoe de staatsleningrente meebeweegt met de centrale bankrente. In de geel gestreepte lijn zie je weer hoe de interbankaire rente beïnvloed wordt door de centrale bankrente. En in de rode lijn kan je zien hoe dit weer invloed heeft op de hypotheekrente die Nederlandse huiseigenaren betalen. We komen nu bij punt 4, vertrouwen. Centrale banken zorgen voor loze vertrouwen. Er zijn veel morele gevaren die de centrale bank creëert, met het gevolg dat de bevolking niet kritisch kijkt naar wat hun bank doet. Dit heeft een aantal redenen. Reden 1. We houden onze banken niet in de gaten, omdat jaar in jaar uit tegen ons wordt gepropagandeerd dat de centrale bankiers intelligente helden zijn die voor ons, samen met de staat, de bank in de gaten houdt. Reden 2. We zijn niet bang voor verlies, want de centrale bank manifesteert zichzelf als de lender of last resort. Centrale banken kunnen banken altijd redden als het nodig is. En we weten dat centrale banken de grote banken niet failliet laat gaan. Zo zijn die te groot om te vallen. Voortvloeisel hiervan, we zijn niet bang dat onze bank failliet gaat. Reden 3. De centrale bank, samen met de staat, verzekert ook nog gratis jouw spaargeld door middel van het deposito-garantiestelsel. Dus ook al redt de centrale bank jouw noodlijdende bank niet, maak je niet druk. Ze verzekeren je geld, terwijl de centrale bank dit geld helemaal niet heeft om het uit te keren als het fout gaat. Alhoewel, het geld is er nu niet. Ze kunnen het natuurlijk printen met het gevolg dat geld zijn waarde verliest. Uitkomst. Volk ziet geen verschil tussen bank A of bank B en hierdoor kunnen banken meer risico nemen. Later lessen ga je het gevolg hiervan zien. Ik ga nu de basispunten beschrijven hoe de centraal bankier de bevolking raakt. 1. Ons geld verliest continu zijn waarde, omdat de centraal bankier een monetair systeem mogelijk maakt waar geld eindeloos gemaakt kan worden uit het niets. Door dit monetair systeem kan de staat eindeloos diep in de schulden gaan. Het volk moet belasting betalen voor het betalen van de staatsschuldrentes en voor het aflossen van de schuld. Als de staat de schuld niet aflost, dan leent de staat nog meer geld, wat een nog hogere schuld betekent. 3. De centraal bankier maakt het mogelijk dat de bankier het volk eindeloos in de schulden kan drukken. Met het gevolg dat de samenleving steeds dieper in het rood gaat. Wat ertoe leidt dat wij mensen met productief werk rentes en schulden moeten afbetalen.
4. Centrale bank bedreigt de vitaliteit van de economie. Want de centrale bank zorgt dus voor kunstmatige geldcreatie. En zoals we in les 10 hebben gezien, leidt dit tot een economische crisis. Dit brengt het spaargeld van het volk en tegelijkertijd de economie in gevaar. Tot slot, wat we deze les hebben gezien, is dat centrale banken het mogelijk maken dat banken meer geld kunnen creëren door ervoor te zorgen dat alle banken op hetzelfde tempo geld creëren. Centrale banken kunnen door middel van hun rentebeleid nog meer geldcreatie mogelijk maken, met het gevolg dat de staat en burgers eindeloos dieper in de schulden kunnen worden gedrukt. En door de inmenging van de centrale bank in de economie kijken mensen niet meer kritisch naar hun bank en zo kunnen banken meer risico's nemen. Volgende les zal je erachter komen hoe de centraal bankier met hulp van de staat het goud van de bevolking stal.